Hallo allemaal en leuk dat jullie weer kijken naar een nieuwe aflevering van Dutch Camel Gamers. Ik ben Pieter en vandaag ben ik samen met Wouter. Wouter, tuurlijk, altijd. Toch, als het om Train Zeker. Simulator gaat. Ja. Maar ja, zoals we al een beetje kunnen zien in het plaatje, gaan we het toch verklappen. We gaan op continue drukken. Ja. En wat zien we hier? Een mat 64. In mijn geliefde thuisstad. Ja, hè? Dat is toch voor jou. Ja, gooi de deur maar open. Gaan we doen. Dan kan ik instappen. Ja, dan kan jij instappen. Nou, we gaan vandaag rijden dan met de mat 64. En we gaan richting Amersfoort. Zoals jullie nu kunnen zien. Het is geen vreemde plek om een mat 64 aan te treffen. Helaas wel alleen naar Amersfoort. Want de andere kant dan naar Deventer, dat doet het natuurlijk niet. Want, die is nog vrij leeg. Want de andere kant rijden ze dus nog wel bij jullie. Ja, ja zeker. Dus ja, voor zolang het nog duurt. Maar... Voor ons is alles vervangen naar een sprinter natuurlijk. Ja. In regio Haaglanden. Ja, voor zolang het nog duurt natuurlijk. Want ze gaan natuurlijk wel allemaal gesloopt worden. Ja, helaas. Zonde hoor. Zonde. Ik vind het echt zonde. Ja. Maar mijn deuren zijn dicht. De koersbordjes goed zetten. Ja. Op Amersfoort, ja. Een rustig ritje vandaag naar Amersfoort. Stop op alle stations. Zullen we zeker doen. Ik het is trouwens een nieuw scenario, hè Wouter? Ja. Net gedownload. Ja, we zullen hem dadelijk ook even in de beschrijving zetten. Oh ja. Ja, en dan krijgen we natuurlijk weer de vraag, hoe installeer je hem? Kijk even terug tussen de filmpjes. Wouter heeft namelijk al een keer een filmpje erover gemaakt. Ja, ja, zeker. Dus we gaan beginnen. Ik ga rijden. Ik heb de ATB aangezet. Ik ook. En dan gaat de er staat 60. Erop. Er staat 60 op de ATB, maar ik zag net wel een dingetje 40 in de verte staan. Een geel sein met 40, dus laten we 40 het station uitrijden. Wat een geluid is dit, zeg. Heerlijk. Jeugdsentiment. Nou, zometeen als je morgen gaat remmen, dan loopt het water per se in mijn rond. Ja, één geel sein voor ons. Dus, is dat? Rij maar gewoon even 40 verder. Totdat we alle wissels over zijn. Onderweg naar Stroe, daar zijn we over 20 kilometer. Nou, Stroe is natuurlijk niet een officieel station. Stroe is, ja, wat is het wel? Ja, het is een baseerspoor tegenwoordig. Oké. Okay. Dus er valt weinig meer te stoppen tegenwoordig. Vroeger was dat het wel en toen is het ook in de Tweede Wereldoorlog veel gebruikt door het leger, et cetera, maar nu niet meer. Hey Wouter, zou je iets meer al in deze aflevering kunnen vertellen over die ATB voor de kijkers? Wat houdt het in? Wat doet het precies? En... Zo, geen lastige vraag stellen. Nou ja, gewoon een beetje globaal, weet je. Ik trek in ieder geval door naar de 80. Of, nee, 60. Nou, we hebben hier een vrij oude ATB in zitten. Die alleen maar 40, 60, 80, 130 en vrij aangeeft. En dat is wel ja, uitermate bijzonder, want de nieuwe treinen die kunnen ja, alle getallen van de regenboog zeg maar aangeven. Ik heb een emergency. Oh, dat is niet zo mooi. Nee. Nou, je harder dan 60? Ja. Ja. De ja, ATB stond nog maar op 60. Ja, klopt. Mijn fout. Daarbij komt ook nog dat we net een groene knip hadden. Waar je maar 60 over deze wissel heen kan. Nou, eigenlijk 40, want groen knippel is 40. Want dat was het wat je net ook zag. Ja, we staan even stil. Nou, gooi gauw die lem eraf. Ja, ik rij alweer. Want de ATB doet dat zelf dan, toch? Of niet? Ja. Ja, ATB gaat natuurlijk ook in combinatie met de dodeman. De dodeman die moet je op de grond elke keer indrukken. Die kan je ook inschakelen, die doe ik nooit inschakelen. Maar elke minuut moet je op backspace of zo drukken. Anders gooit hij hem ook op de noodrem. Op dit baanvlak mogen we 120, de ATB staat op 130. Want ja, 120 is niet een standaard getal uit. Uit ja, dit tijdperk, zeg maar. En jij ligt nu natuurlijk iets voor mij. Ja. Want ik ga nu pas met mijn lok langs 120. Ik mag 80. Ik mag nu 120 volgens de ATB. Nou ja, als volgens de ATB 130. Mag ik waarschijnlijk 130. Ja, klopt, 130. Ik zal even de knopjes laten zien. Hier zie je de knopjes.
6, 8 en 13, dan moet je 0 achter zetten. 60, 80, 130. Dus wij gaan de tractie geven richting de 120. Ja. En een klein stukje verder, als we aan het uit zijn, mag je ook 140 de Veluwe over. De Veluwe, kijk, wat een mooie plaats. Nou, boven plaats is het ook een gebied, hè? Ja, zeker weten. Ja, sorry, Wouter, sorry. Ik weet het, ligt gevoelig. Ja, ja. Helaas ben ik te veel te vinden, dus... Maar ik kan me wel, ik heb zo wel het gevoel dat ik vanaf, als ik vanaf deze kant aankom, nee, dat er wel iets verbeterd is naar de vorige versie. Want heel vaak kom ik hier niet, maar op deze route dan, zeg maar. Maar er zit wel weer wat meer detail in, volgens mij. Je loopt zo'n weg naar de rechterkant zometeen en die paarden staan er en... Nou ja, er is wel het een en ander verbeterd, zeg maar. Nou ja, mooi toch? Ja. Ik leid de 140 voorbij. Nee, en, ik nog niet. Ik ben pas op nog een kilometer vanaf. Ik rijd een stuk verder dus. Op 120. Even de binnenkant bekijken van de trein. Maar ja, dat is weinig bijzonders aan. Maar ja, tenminste, nu is er nog weinig. Nou ja, voor jou is het wel bijzonder. Ja, het is mijn tijd dit. Oh, wat voel ik me oud. Ja, dat voel je hier altijd dat die autobank is. Ik ga nu de 140 in. Nee. Nu zien jullie het groene lampje branden bij de ATB. Ik neem aan dat hij hem dan vrijgeeft tot een hogere snelheid, toch? Correct. Ja. Alles wat daarboven zit, zeg maar. Ja. Daarom moeten we nog wel uitkijken dat we niet harder gaan dan 140. Het is een scenario en dan krijg je weer speeding. Mm-hmm. Ik krijg onderweg krijg jij nog twee overgangen te zien. Dat zijn, er staat bij mij een auto bij, nou dat is niet helemaal correct, maar goed. Dat zijn twee kleine fietsers oversteken. Dat is niet helemaal goed. Op een gegeven moment ga je ook in een kuil rijden. En links en rechts, als je dan naar buiten kijkt, zie je ook een grote... Ja, vlakte, nou, niet dat het er niet gebouwd is, maar dat is ook een vlakte. Nou, het is dat we niet gelijk rijden, want anders zou ik het natuurlijk kunnen uitleggen. Maar... Ja, van puur door mijn neutrem, dat ik niet aan het opletten was. Normaal rijd ik natuurlijk niet met de ATB. Die heb ik normaal niet aanstaan. Hé, hey, ik zie een sprinter, een SGM'tje. Ja. Had jij net aan de linkerkant ook een trap gezien? Nog niet gezien. Maar ik ga even kijken of ik hem zo zie. Ja, ik zie hem nu links. Ja, ja, er staat iemand op. Ja, inderdaad. De noodzap omdat je daar in zo'n kuil zit. En er zitten allemaal bosjes en zo. En ramenstruiken. Nou, op een gegeven moment ga je uit de tunnel. Dan krijg je links allemaal huisjes. Nou, zoveel huisjes staan er niet, want het is een camping. Ja. Daar zie je ook nog een boerderij staan. Dat is een hele oude boerderij. Maatrienhof of zo heet het. En dan ga je een overweg over. Dat is station Halt of Haltassel. Met er staat ook een soort café of zo. Nou, dat zit aan de andere kant van de weg, maar het is wel inderdaad ook een café. En als laatste ga je dan de A1 onderdoor. En dan ben je weer in de wilde natuur en dan is er niet meer zoveel. Oké. Okay. Ja, ik zit nu even boven te kijken. Ik ben even uit de trein, maar je ziet alleen maar bomen. We gaan de trein eens even opwachten langs de kant. Kijken hoe mooi dat ding ook weer langs raast. Jij bent al bijna bij Stroe, denk ik. Of wel niet? Ik heb geen idee, volgens mij. Ik moet nog 8,2 kilometer. Ik 8,79. Dus ik rijd niet heel ver achter. Nee.
Misschien is dit ook wel de laatste lid van de Mat 64, u weet, naar Amersfoort. In Amsterdam worden ze gesloopt. Ja, ik blijf het zeggen, ik vind het echt zonde. Ja, het beestje is ook al heel oud natuurlijk. Ja, dat zeker. Maar dan nog vind ik het zonde. Even kijken, ik heb het hele magazine hier ook nog naast me liggen. Er stond ook weer een artikel over in. Oh ja, yeah, foto's van de volgekladderde treinen. Dus, hier, dan nog een de Mat 64 in de Valleilijn kleur, met blauw. Oké. Okay. Connection. Connection had er ook een paar van overgekocht in de tijd dat de afvoer en sloop van materieel 64. Na de vele problemen rondom de asbestverwerking van de Mat 64 startte in februari 2014 een proefsloop van 3 plan V's bij de afvoerwerking HKS Metals in de Amsterdamse Westhaven. Uiteindelijk resulteerde dit in een planmatige geplande afvoer van in totaal 172 bakken. Zo dan. Die in april van start ging. Ja, ik vind het echt zonde. Maar ja, we hebben tegenwoordig natuurlijk de nieuwe Sprinter. Ja. De SLT bedoel ik, voor de kenners. Daar is wel het een en ander ook mee misgegaan in het begin, maar ik moet zeggen dat het een prima trein is. Ja, in het begin is daar volgens mij ook wel problemen mee geweest. Maar ja, iets met toiletten ook... of zo, toch? Of... Ja, ja, die zaten er inderdaad ook wel misten, ja. Die waren ze even vergeten. Ja, maar ja, hij rijdt tussen kleine stukjes, weet je wel, dus... Ja, ik geef ze groot gelijk. Ja, je zal maar net iemand zijn die dat heel vaak moet. Dat waar. Dat is waar. Er is overal wat voor te zeggen. Ja. Hij moest in een zakje doen, hè. Ja, de plaszak van de NS. Nee, maar ja, als je in deze trein naar de wc moet, zou het ook niet zorgelijk worden, want dat is ook al... Ja, bij deze trein, als je doortrok, dan zag je trails. Dat was altijd wel erg fijn. Ja, dat... daar was ik echt bang voor vroeger. Ja, net zoals dat je door de overloop heen moet, dan zie je dat ook altijd. Sinds het stijl is tussen de herrie van de wielen, dat vond ik altijd zo eng. Ja. Dan moet je over zo'n heel klein metalen plankje heen lopen, nou... Nee, dank je. Het station is in aantocht. Zo, het gaat en lekker, Piet. Hoe ver het station is, maar goed, ja, dat klopt. Ik zie trouwens ook een geel zijn met 40 in aantocht, wat betekent dat we zo gaan wisselen. Als het goed is moeten wij namelijk... ik zou wel beginnen met afremmen na het sein trouwens, want anders gaat de RTW herrie maken. Ja, ik ben al hard aan het remmen. We moeten waarschijnlijk helemaal naar links, daar kan ik me iets van herinneren, want daar zit namelijk het... naar rechts, excuus. Ik dacht dat het links zat, nou ja, maakt niet uit. We gaan naar rechts. Mijn scherm begint iets met stotteren nu. Ja, mij ook, ja, maar hij is alweer weg. Ja, mijn rijdt ook weer. Je moet flink afremmen, denk ik net, want ik ben nog steeds 100. Ja, ik zit nu op de 70. Oh, sorry hoor. De ATB begon te piepen. Jullie horen dat belletje, dat komt omdat ik mijn rem helemaal loslaat. Ja. En pas als ik onder de 40 ben, dan kan ik helemaal remmen. Of loslaten. Ja, dan hoor je twing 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 en dat is klaar. Dan is het goed. Ja, kring, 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 zoals jullie horen. Een groen knippen, dat betekent dus... met 40. Nee, je moet wel naar links, zie je wel. Helemaal naar links, denk ik. Ja. Ja, klopt, want die twee sporen waar we nu zitten, daar zit geen station. Geen perron. Nee, kijk, zie je wel, ik zat op de 2D-kaart te kijken, maar we komen natuurlijk vanaf de andere kant rijden. Het zit inderdaad correct zo. Spoorwegovergang. Hier ergens in de buurt moet ook nog ergens een parkeerplaats zijn, maar ik denk niet dat die er nog nu op staat op deze. Nee, want het zijn allemaal huizen hier. Stationstoel zit, als ik me een keer opgevallen, zit een zogenaamde Veluwe Transferium. Nou. Zo. Als je je auto parkeert en dan de fiets eraf laaien of zo, en dan zit er een computer waar je een kaartje uit kan draaien. Nou, mooi. Ik wil nu een station binnen. Ik heb hem stilstaan.
Nou, de bordjes stoel die zijn er ook al lang verdwenen. Ik zie één bordje stoel hier staan. Nou, het hele station is vervallen. Ja. Het enige wat overgebleven is, is het ballon inderdaad. Dat staat er nog een klein stukje van. Begroeid en wel. De hekjes staan dus goed dus ook al niet meer. Zo. De deuren gaan open. Mensen kunnen uit en stappen op stationstoel. En dan gaan we zo weer vertrekken naar het volgende station. En het volgende station is... Hoevelaken. Hoevelaken. Dan gaan we linksaf. Bij Hoevelaken. Zijn we bij vertrokken? Nee, nog niet. Oh, oké. Okay. Nee, Hoevelaken, dat is nog op het hoofdspoor. Oké. Okay. Normaal gesproken wordt dat gedaan door de treinen van de Barneveldroute. Ik ga nu tractie geven. Yep. 50%. Hoevelaken ligt gewoon op het traject, alleen de stoptrein van de connection naar Barneveld stopt daar. Hele Wageningen, Barneveld, Amersfoort. Oké. Ik moet wel zeggen, ik ben nog geen treinen tegengekomen op dit traject. Ofwel, die SGM zagen we net. Ja, alleen die SGM, ja, die daar niet thuis horen. Nee, want die rijdt niet bij jullie. Ja, maar dit traject rijdt alleen de snelte af, de Intercity. Oké. De SGM die rijdt namelijk ook de route van de stoptreinroute en die begint in Apeldoorn. Ja. En die eindigt in Enschede of Almelo. Oké. Okay. Kijk uit voor de wissel naar rechts. 60 ja, mogen hier 60. Volgens mij overheen. Ja. Ik kan me niet voorstellen, ik verwacht dat het 40 is, maar goed. Als hij 60 zegt, dan is dat zo, maar normaal gesproken is dit een 40 wissel. Hij pakt dan wel redelijk, moet ik zeggen. Ik blijf op de linker spoor. Ja, ik ook. Wat zou je doen? En we mogen bij 140. Ja, ik blijf ook links. Wat is dit dan? Ik heb geen idee. Even kijken, spoor 1. Wat is spoor 1 dan? Hoevelaken. Spoor 1 is wel het rechte spoor, dus we moeten denk ik verderop nog een keer wisselen bij... bij Barneveld moeten we nog een keer wisselen. Dan heb ik niks tegen te komen onderweg. Nee, maar hij was groen, dus... Want dan is kaboom. Ja. Ik denk dat het een foutje in het scenario is. Omdat dit weer de kortste route is. Ik ben er ook bang voor. Ja, de route. De train simulator route kiest altijd de kortste route. Dus dat kan ook het linkerspoor zijn. Gelukkig is het zijn groen, dus dat is. Dat is een goed teken. Teken, ja. Of de volgende moet ineens op rood staan, maar ik ga uit van niet. Ik hoop het niet, nee. We gaan eens even kijken op de center player. Nee, ik zie helemaal geen trein in de hele buurt niet. Groen, groen. Ja, maar die daarna is rood op ons spoor, hè? Nee, dat is tegenovergestelde richting. Oh ja, sorry, klopt. Maar ja, het zal wel goed zijn. We zien het wel. We zijn bijna 140. Ja, ik 138. Een tractie van 50%. We moeten zo 110. Oh ja, die zie ik ook aankomen, ja. Daarna 140, dus daar zal wel iets gaan gebeuren, denk ik. Ja. Oh, dat is de bocht voor... Je moet 110 door de bocht bij Barneveld. Barneveld Noord. Oké. Maar zometeen moeten we ook nog door die wissel heen, dus dat zal in plaats van. Dat zullen de seinen wel je afdwingen om langzamer te gaan. Ik ga dus langzaam remmen. Ja. Dat remgeluid ook, maar dat zo'n rateltje wat erin zit. Ja, kijk hè. Ik stotter onwijs nu. Ja. Dat doet hij bij mij ook eventjes, ja. Kling, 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 kling. Geen spoorwegovergang. Ja. Nou,
die laatste 2 kilometer ook maar afremmen. Dus, ja, dat is inderdaad de bocht die we doorgaan. Ja. Een geel sein met 60 erop. 60. Ja. Dus dat betekent terug naar 60. Heel dat is de wissel. Dat is de wissel waar we het over hadden. Ja, denk het ook. Nou, weten we zeker. Ik rem hard, want... Je rijdt zo meteen onder een boog door. Dat is de parkeren en reizen van Barneveld Noord. Die over dit spoor heen gaat en dan naar het station van Barneveld Noord, wat je aan de linkerkant gaat zien. Ik heb een groene knipper met 60, dus dat is 60 door ja, deze wissel heen. Ik ben ook het sein over nu. Of het sein, het wissel. Zo. Gelukkig gaan we toch nog naar de andere kant. Ja. Ik mag weer 140. Nou, dat klopt. Maar we moeten ze ook afnemen van Hoevenlaag. Dat is niet zo heel meer ver meer hier vandaan. Oh, speeding, 60. 60. Nou weer niet, nou weer 140. Wat is dit dan? Joh? Oh, ja, dat is een klein foutje, denk ik, in de snelheid van het spoor. Want je leidt een wissel vlak over. Maar dat kun je wel fixe punten kosten als je dit een keer weer leidt. Ja, daarom. Ja, maar er zit een foutje, denk ik, in de wissel. De wissel stond wel goed voor ons, maar die stond. De snelheid stond er niet goed in. Trouwens, die wissels zien er wel kikkerscherp uit hoor. Zo, die kast die er omheen zit, zo'n slotje op. Als je een keer inzoomt op die wissels, dan dat ziet er echt gek uit. Zo, zijn we over 7 kilometer pas in Hoevenlaag al, valt maar nog mee. Ja, 7 klopt zo, ja. Ja, naar Hoevenlaag komt Amersfoort en dan zijn we er alweer. Ja. Toch, we rijden toch maar tot Hoevenlaag, of niet? Nee, Amersfoort. We gaan nu naar Hoevenlaag en dan Amersfoort. Ja. Ja, klopt. Het is trouwens wel erg rustig in onze trein, ik zie niemand zitten. Nee, inderdaad. We rijden mooi 138, 139. Ja, maar dit gaat deze trein niet. Onze slagschip. Nee. Een van de zwaarste treinen die de NS had. Trouwens, beste kijkers, jullie weten het misschien al door de vorige video's, maar tegenwoordig heeft Dutch Camel Games ook een eigen Facebookpagina. Mm. Ik zou zeggen, like deze even. Je kan de link vinden in de beschrijving onder dit filmpje. Ja, daar zet ik met regelmaat wat leuks op. Nou ja, alle nieuwe filmpjes komen er natuurlijk op. Dat en, sowieso. Het laatste nieuws van welke filmpjes we gaan opnemen. En je kan contacten met ons door een berichtje te sturen. Dus kijk er even op Facebookpagina Dutch Camel Gamers. En vergeet hem uiteindelijk niet te liken. Nee, je gaat het voorop stellen. Rijden hier gelijk naast de snelweg, zoals je aan de rechterkant ziet. Daar rijdt zelfs bij mij ook een autootje die wij inhalen. Ja, dat is de A1 toch, of niet? Ja. Dat is wel mooi, want dat is altijd zo mooi van de trein, want die trein rijdt hier 140. En daar hou je altijd alle auto's in. Voor de auto's die dan langzamer dan 140 rijden, want er zijn er ook altijd genoeg die dat wel rijden. Ja, en die vind je altijd terug bij een bekend televisieprogramma op het bekende ja. Net 6. Of kanaal 6. Ik zie Hoevenlaken in beeld komen. Ja, nog 1,7 kilometer. Ik ga vast wel het
taxi te afhalen. Ik ook. Er is mij geleerd dat een trein 10 km per 100 meter afremt. Dus als je 140 rijdt, moet je bij 140 meter ook. Of 1 km 40, excuus. Ook af gaan remmen. Ja, ik moet heel hard gaan remmen, want ik zit op 800 meter en ik rijd nog 100. Dus. Ja, dan. Nou is het natuurlijk wel zo dat, dat het cijfer wat erbij staat, het begin van het station is en niet het einde. Ja, daarom. Er staan er mensen op ons te wachten, het zal best. Ik rem met 40% af en dat gaat best prima eigenlijk. Ik 31 nu. Ik rij nu 60, 58 en ik zit nog 200 meter van het station. Ik ga iets harder remmen. Nog iets harder. Ik rij 40 voor het station nog en nu gaat het wel langzamer. Kom maar, kom maar, kom maar. Iets te rollen. Dan sta ik weer te vroeg stil, maar gelukkig nog niet helemaal. De schijftuimjes is even warm laten lopen hier. Ja. Even weg laten branden die zon. Ja. Dus we gaan de trein tot stilstand brengen. Hij past niet helemaal erin, hè? Nou, ik zit te kijken, maar dat gaat klapjes worden, ja. Ik sta daar aan de voorkant. Ja, ik sta er bijna helemaal op. Nee, het gaat niet passen. Past niet, helaas. Nee. Nou ja, dan maar een paar deuren niet open. Ja, de achterste twee gaan bij mij niet open. Ik aan de voorkant heb ik nog 1 meter speling. Ja, ik ook. Hetzelfde ongeveer. Ja, een meter, anderhalf meter. Nou ja, overdrijven is ook al vaak. Wat is er in de buurt te zien? Allemaal bedrijfjes. Ja, dat is aan de iets achter het station heb je vooral veel bedrijven zitten. Ja, die staan, dat zie je ook staan. Een connection bus. Een connection bus. De snelweg. Oh ja. En de TNT op de brug. Ja, inderdaad. Mijn deuren zijn al dicht, ja. Dus, en het vertrek zijn staat ook aan, dus dat betekent dat ik gewoon weer de volle bak vooruit ga. Ik ook. Hoppatee, 100. Op naar de 140. Ja, kijken of we weer wat energie kunnen wegslurpen. Om dit geval weg te rijden. Nou, daar gaat hij weer. Ja. En dan hebben we nog 6 kilometer voordat we Amersfoort inrijden. Hey Wouter, pas zag ik een filmpje bij jou. Dat was met de SGM volgens mij, of de SLT. Het was in ieder geval de nieuwe gestreepte trein. Ja. En toen hoorde je ook een omroep. Vergeet niet uit te checken. Dat was zelfs in Duitsland, ja. Dat klopt, ja. Ja, in Duitsland. Ja. Ja, dat klopt. Ik weet niet precies. Dat zit wel standaard op de trein als het goed is. Oké, dat zit op de trein. Dat heb ik er niet zelf ingezet. Dat zit wel op de trein zelf. Oké. En volgens mij zit dat bij de SGM in de lijst. Ja, dat hoor ik nou weer dan. Nou, dat is wel de heilige trein van de omroepers. Want daar zit zijn automatische omroepsysteem op. Volgens mij de SLT heeft ook een automatische omroep. Maar die trein was het wel helemaal heilig toen dat ingevoerd werd. Kreeg je dat op dat vierkante schermpje, kreeg je dat boven de deuren te zien. Ja. Het omgeroepen, nee, dat is wel een beetje het heilige dingetje van de NS toen. Dat het automatisch omgeroepen. Er kwam geen conducteur meer aan de pas. 120 komt aan bod, dus ik zou zo even afremmen. Ja, ik ben al bezig. Goed. Het fietspad wat bij mij aan de rechterkant loopt is ook wel leuk, dat loopt er ook echt zo. Hier zo'n kantoorpad met water eromheen. Ja, sommige dingen maken ze echt goed na, moet ik zeggen. Ja. Het is niet mooi, maar het is wel. Er zitten wel puntjes in waarvan je denkt, ja, dat klopt wel. Ja. Ja, zo heb ik al eerder gezegd, zo hoop ik dat eigenlijk binnenkort die route Den Haag Centraal Leiden uitkomt. Oh ja, die komt ook nog, ja. Daar zijn ze ook al heel lang mee bezig natuurlijk. Maar ja, die komt gewoon zo dichtbij maar langs hier zo, dus. Ja. Met 120 door het bochtje. Ja. Er komt zo meteen een 60 gebied aan.
of 60 kilometer per uur. Wij gaan, kijk uit, wij gaan natuurlijk naar boven toe. Vergeet dat niet, wij gaan de brug op. Oh ja, ja, ik zie het. Want wij draaien even op het, over het andere spoor heen, wat hier aan de rechterkant bij mij al aankomt. Dat gaat naar Harderwijk en Schotworst toe. Namens Schotworst. Schotworst, ja. We zijn er al bijna. Oh, we zijn er al bijna, joh. Ja. Zeker. Het hapert bij mij wel flink hier. Ja, bij mij ook, maar hij moet al die dingen inladen, joh. Het station, ja. Ik gooi wel de rem erop, ik zie al een 60 zijn aan bod komen. We gaan natuurlijk de beeld af, vergeet dat ook niet. Dat helpt ook niet mee, dat wij de beeld af gaan. En dan rollen we langzaam Amersfoort binnen. Amersfoort, tevens het eindstation aan het einde van deze aflevering weer. Deze trein en aflevering, ja. Ja. Zo. Let nog even op de paar details die we zo meteen gaan zien. Dan krijg je zo meteen aan de linkerkant het oude de stadspoort. Zo meteen als je het bruggetje volgens mij. Is dat hier? Volgens mij iets verder. Ja, dat is hier. Even kijken. Nog iets verder is het. Nou, stadspoort van Amersfoort. Zo meteen komt als het goed is ook nog zo'n trammetje te staan. Nou weet ik niet of dit er staat, maar er zit wel zo'n klein restaurantje of zo met een oude trein zetten. Volgens mij een blokkendoos. Hier is die jongens, de poort. Ja, het heilige paard van Amersfoort. Als ik iemand vraag wat is Amersfoort, nou, dan is het de stadspoort. Kijk uit voor het gele sein 40. Ja, goed dat je het zegt, want ik zat niet op te letten. Het gele sein. Daar is de stadspoort bij mij inderdaad, ja. Zo meteen aan de linkerkant zie je. Nou, wat verletste gebouwtjes precies naast het spoor. Een oud stationsgebouw waaruit dat blijkt. En daar staat in het echt een, ja wat is het, volgens mij is het een blokkendoos, maar een hele oude trein staat er, een klein stelletje. Tenminste eentje, maar je ziet wel het spoor ervan liggen. Een heel klein stukje spoor ligt er tussen twee stootjukken. Net voor dat station er uit. Zo. Ik rijd 40. Ja. Officieel mag je 60 starten, maar trap er niet in. Oh nee, kijk, want wie zegt 40? De ATB. Links zie je de grote kantoorgebouwen op de doeken. En dan zie ik het eerste perron al in zicht komen. Achter het perron zie je trouwens een fietsenstalling staan. En daarachter vind jij ook nog een ander spoor dat afbuigt naar het zuiden. En na verdenken uit mijn hoofd. Cent. Nu even op de kaart googelen. Hoe heet het daar ook weer? De Ponlijn heet die. Naar de. Ja, hoe heet die ook weer? Nou, ik weet niet precies. Nou, daar gaat in ieder geval elke dag een autotrein naartoe. Dat is nog echt een veel gebruikte lijn. Met autotransport. Oké. Links zit trouwens ook nog een vrijheidstrein staan dan bij mij op de perron. Mat 64. Ja, rechts is dat bij mij. Oh. Kijk ik verkeerd. Ja, dat kan. En links stond er bij mij ook nog heen. Oké. Ik ben aan het afremmen. Terwijl als de deuren open gaan, dan gaan we. Ik sta al officieel op het perron, maar ik moet naar 5A. En dan is er nog eentje verder. Ja, ik kan. Op het andere dakje. Op een kraken, doe en gepiep. Oh, ik moet naar links. Oh. Ja, je gaat nog naar links doen. Zo. Maar dat is niet heel normaal, maar goed, oké. Okay. Nou, mijn deuren gaan open. En dan zijn we aan het einde van deze aflevering, Wouter. Ja. Dus wij willen jullie weer bedanken voor het kijken naar deze episode. Deze aflevering. Ja, zeker, zeker. En vergeet de Facebookpagina niet te liken. Volg ons even op Twitter. Klik even op abonneren. En als je dat allemaal gedaan hebt, kijk dan naar het volgende filmpje. Beste kijkers, tot de volgende keer. En Wouter, wederom weer bedankt. Zeker. Oké, tot ziens. Bye bye.